Dit is aflevering 89 van Gadero TV en daarin gaan we net als vorige week in aflevering 88 en in aflevering 56 aan de slag met vlonderplanken die je met clips moet monteren. En deze aflevering staan de deckwise clips centraal. Dit zijn niet zomaar clips, dit zijn clips die zorgen voor minimale tussenafstand en de plank kan je omdraaien, dus kan je ook nog kiezen welke zijde je naar boven wil hebben. Hoe dat precies werkt, laat ik nu zien. Zoals gezegd, we gaan met deze deckwise clips aan de slag. Het werkt heel simpel. Wij gebruiken deze Mukulungu 25x140mm planken voor deze deckwise clips. Maar er zijn ook andere vlonderplanken waar je deckwise op kunt gebruiken. Hoe werkt het? Heel simpel, je steekt deze in de sponning. Soms gaat dit lastig, dan kan je even een rubberen hamer gebruiken. Hier gaan we zo meteen een kopse naad maken, dus daar doen we altijd twee clips. Op deze manier. Dus je monteert eigenlijk bij elke balk eerst even een clip en daarna ga je de plank erin schuiven. Maar eerst ga je de clip vastschroeven. De deckwise clips moeten op een beetje bijzondere manier gemonteerd worden, namelijk je dient ze voor te boren in de sponning 45 graden schuin. Op deze manier, het klinkt heel spannend, maar het gaat eigenlijk redelijk voor zich. Daarna pak ik de meegeleverde schroeven en bijbehorende bitje. En deze schroef ik vervolgens vast. Op deze manier. Dat doe ik op alle punten en daarna kan ik de volgende plank erin schuiven. Het wil wel eens gebeuren dat deze clip iets naar beneden gaat staan. Dus je kan met een klauwhamer deze weer ietsje omhoog draaien, zodat je plank er makkelijker in schuift. Zoals gezegd, heel belangrijk, hier maak ik een zogenaamde kopse naad. En daar doe ik dus altijd twee clips. En ik zorg ook hier aan de kopse kant voor een paar millimeter tussenruimte. In elke doos van deckwise zitten ook deze handige afstandhouders toegevoegd. Deze kan je dus tussen de plank houden. En dan weet je dat je de juiste afstand hebt. Soms gaat het een beetje lastig om de plank erin te schuiven, zodra je alle clips hebt gemonteerd. Een rubberen hamer is dan een handige oplossing. En dan gaat dit eigenlijk prima. Dus ik heb deze plank gemonteerd. Ja, en zo ga je eigenlijk steeds verder. Dus ten opzichte van B-Fix is het grote verschil dat je deze clips in één keer monteert. Dus niet daarna nog aandraait. Dat kan ook niet meer. En het mooie is dat de tussenruimte wel heel minimaal is. Dus je krijgt smalle naadjes. Dat ja, ziet er natuurlijk heel gaaf uit. In combinatie met deze donkere kleur van het Mukulungu hout. Zoals gezegd, het mooie van dit systeem is dat je de plank indien nodig kan omdraaien. Nou, ik vind deze kant wat minder mooi. En bij deze deckwise clips, deze sponning, is hij gewoon aan beide kanten gelijk. Dus ik kan deze plank prima omdraaien omdat ik deze kant mooier vind. En dan deze manier erin schuiven. Zoals gezegd, soms gaat het een beetje lastig. Dan gebruik je een rubberen hamer. En dat doet wonderen, want dan gaat het allemaal prima. Zoals gezegd, zorg ook aan de kopse kant voor tussenruimte. Want zo kan de plank ook op deze manier zijn werking kwijt. Voor de randafwerking kan je deckwise combineren met B-Fix eindclips. Dat zijn deze clips, zijn heel handig om te monteren. Met twee schroefjes op de kopse kant. Heel simpel. Maar je kan ook wat deckwise standaard meelevert in het doosje hun systeem gebruiken om de laatste plank en de eerste plank te monteren. Dat laat ik nu even zien. Zoals gezegd, bij deckwise zitten dergelijke nokjes geleverd. Deze dien je met een 9 mm boor dan op het einde bij de balken uit te boren.
Zo, niet helemaal tot het einde. Daarna pak je een schroef. En schroef je de plank vast. Zorg wel even dat je met 3,5 mm voorboord en daarna deze speciale schroef die meegeleverd is, vastschroeven. Je pakt vervolgens het nokje en deze sla je met de hamer in het gaatje. Voor een strakke randafwerking kan je het beste eerst de planken gewoon laten oversteken en daarna met de cirkelzaag erbij langs. Zorg altijd voor minimale oversteek, dus ik zeg maximaal een paar centimeter, want anders wordt dit een kwetsbare plek. Wat handig is om een mooie rechte lange plank te gebruiken, deze af te tekenen en daarna met de cirkelzaag erbij langs met een glijder. Zo krijg je echt je hele mooie randafwerking. Zoals gezegd, ik heb met een lange plank een lijn gemaakt. Ik heb de glijder erbij en ik haal nu de cirkelzaag er langs. Je ziet, dit is onze vlonder geworden van Mukulungu hardhout in combinatie met dekwijs clips. Geen schroef te zien. En wil je het hout demonteren, dan kan dat. Kan deze vlonder gewoon hergebruikt worden. Dat is in deze tijd ook een goede gedachte. En je ziet, de tussenafstand is gewoon minimaal. Wij vinden het een heel gaaf effect. Wel adviseer ik altijd om de vlonder even te oliën. Dat zorgt ervoor dat vuil nog makkelijker van de vlonder afspoelt. En daardoor wordt je ook gewoon minder glad. Dit was Gadero TV voor deze keer. Wil je terugkijken welke materialen ik heb gebruikt? Ga naar gadero.nl/tv en klik op aflevering 89.